Dansstudio Dokkum. Naast muziek is het vanavond ook dans. Wat hebben jullie vanavond voor het publiek in petto? Wij gaan vandaag 3 choreografieën laten zien op deze avond, waarvan er 1 een duet is en 2 zijn groepsdansen. Wij dansen met de productiegroep van dus Dansstudio Dokkum. En hoe lang hebben jullie op deze choreografie gestudeerd? Dat moest vrij snel, want we hebben natuurlijk net zomerstop gehad. Dus we hebben vorige week eigenlijk een paar dagen echt gewoon getraind, wat langer. Ja. En wat wordt het hoogtepunt van de choreografie? Ja, we vertellen een heel verhaal. Dus in principe is het de choreografie, ja, dat hoort alles wat op elkaar, dat volgt elkaar op, zeg maar. Dus echt een hoogtepunt, ja, dat vind ik moeilijk zeggen, maar het is, ja, elke choreografie vertelt een verhaal. Hoe mooi is het om een eigen start te doen? Ja, nou dat is natuurlijk het allermooiste. Zeker met deze Admiraliteitsdagen. Dat je op zo'n mooi podium mag laten zien wat voor mooie dansschool en wat voor talenten je hier eigenlijk in Dokkum al hebt. Dus daar zijn we heel blij mee.